Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort. Letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers en luisteraars van Kulturu TV, ik heet u van harte welkom. En ik ben er nu eindelijk weer met meneer Rozenblad. Goedendag, lang terug, geliefde. Ai. Maar we zijn er vandaag weer vrijdag en nog een dag te gaan. Ja, u kunt aangeven nog een dag. Goeiedag luisteraars. En meneer Rozenblad? Die behoefte is aanwezig. Die behoefte aan meneer Rozenblad is aanwezig. Oké. Er wordt toch gevraagd, dus dan ben ik er. Maar Faishi, druk hè, Biggie, en er zijn heel veel partijen nu die vreselijk gaan pompen deze dagen. Vreselijk op pad zijn gegaan deze dagen. En maar ze zijn nog een beetje twijfelachtig van waar moeten ze eigenlijk staan. Zwevende kiezers. Ja. Hoe gaan we om met die soort mensen? Zwevende kiezers. Kijk, mensen zijn ten einde raad. Mensen zijn teleurgesteld. Mensen zijn altijd er bedrogen uitgekomen. Door al die valse voorwendsels, al die jaren heeft men mensen in de maling genomen. Er staat iemand bij de deur. Mensen zijn in de maling genomen. Mensen zijn in die achtergestelde positie gebleven. Misschien kunt u invulling achter de schermen geven. U bent niet in beeld. Ja, toch is ook een wijze man. Ja, toch, dus mensen, er zijn heel veel mensen die eigenlijk het besluit hebben genomen om niet meer te gaan stemmen. Vaak genoeg zijn mensen die traditioneel op één partij gingen stemmen, die zijn er ook bedrogen uitgekomen. En dat wil niet zeggen dat u een ander kandidaat niet mag machtigen. Ja toch? Niet mag kennen om de persoon te plaatsen. En een paar mensen zeiden me, Marlon, mo kleuringi. Ik wil bijna de mensen voorhouden. Mo kleuringi, mo giwan kans. Ik wil die mensen voorhouden, zeg. Als u mij machtigt, geeft u uzelf een kans. Ik ben een man van kansen. En kansen moeten benut worden. Kansen moeten niet onbenut gelaten worden. Kansen liggen niet voor het oprapen. Want kansen moeten vaker gecreëerd worden. En wanneer ze gecreëerd zijn en u heeft de kans gehad, moet er invulling gegeven worden daaraan. Anders gaat het niet werken. We hebben gezien dat er elke dag zoveel Cubanen rondlopen in onze binnenstad. Dat zijn allemaal mensen die onze kansen die weggelegd zijn voor ons, komen benutten. Waarom kan het bij hun? Want de man tak rokonode. Maar if rokonode dan fa a Cubaan ik kom en binnen een dag of twee heeft die man werk. Dus vanaf een maand in Cuba is die man al verzekerd dat die man in Suriname werk gaat vinden. En wat is er aan de hand met ons? Zoeken we wel werk? We zoeken werk. Maar willen we daadwerkelijk werken? Dat is een vraag dat ik ook aan de gemeenschap wil stellen. Wil er gewerkt worden? Wil men produceren? Of is onze bevolking te klein om productie of om te produceren in Suriname? Ik vind van niet. We moeten beginnen naar een mindshift.
gun om gegund te worden. Ik geef maar een voorbeeld. Bijenteelt in Coroni. Bijenteelt in Coroni. Mensen die bezig zijn te ondernemen. En dan wil ik even praten over Coroni. Mensen die bezig zijn te ondernemen in Coroni. En niet in Coroni alleen. Overal. Stuiten op tegenwerking. Waarom werken wij Surinamers? We hebben het zo vaak erover. Olop Saranang. Allerlei mooie liedjes maken artiesten over Suriname. Hoeveel we geven over Suriname. Toch? Hoe mooi Suriname is. Maar kijk hoe we Suriname vervuilen. Vaker heb ik aangegeven dat we een slordige indruk maken. Hou je troep in je zak. No vervuil akondre. Want dat is toeristisch onvriendelijk. Ik heb vaker aangehaald dat er... Natuurlijk zijn er zoveel kandidaten aan. Dan zeggen we gaan toerisme bevorderen. Maar u bent 10 jaar lang aan de macht geweest. 10 jaar lang bent u aan de macht geweest. Wat heeft u gedaan in die 10 jaren om Suriname te maken tot een toeristische attractie? Wat heeft u gedaan in 10 jaren? Ja, je komt om armen te helpen, om armen uit hun achtergestelde positie te helpen. Maar het lijkt erop, en daarom willen mensen niet gaan stemmen, dat telkens bij opeenvolgende regeringen, dat mensen verder geraken in die achtergestelde positie. Mi betekent dat de planga osoi komoropori. En mensen volharden eigenlijk bepaalde in hun geloof. Dat het politici zijn die uw toekomst voor u moeten en zullen bepalen. Wel, ik wil u voorhouden. Geen enkel politicus heb ik iets te danken. Hoe ik hier zit. Ik heb aan niemand iets te danken. Ik heb zelfs gewerkt. Dwars. Door alle tekortkomingen van bepaalde mensen. Want mensen hebben geen vrede met andermans succes. Men zal alles doen in hun vermogen. Hun kostbare tijd. Onbenut te laten om het te besteden. Om anderen een kopje kleiner te proberen te maken. Ik luister naar u. Meneer Rosenblad, 5 van de mensen hebben afgezegd om te werken op de stembureau. En ze zijn nu dus, hebben ze mensen ingezet van bepaalde politieke partijen. Die ook niet weten hoe ze moeten omgaan met de mensen die dag. En ook niet weten hoe ze de zaken in orde moeten krijgen. Het is een probleem. Je zal toch een backup moeten hebben. En je zal ze moeten trainen. Je zal mensen in dienst moeten hebben die zelfs verzekerd zijn. Om niet toevallig wanneer er verkiezingen zijn. We hebben verschillende verkiezingen gehad. Als u die mensen van de vorige verkiezing had betaald, dan zouden er nu meer mensen zijn die zich zouden aanbieden om te werken. Maar dan nu kom ik op het punt. Als u niet wil werken, als u zich niet wil inzetten, waarom neemt u die job? Ik heb het daar net over gehad. U zoekt wel werk als mens, want u kunt niet zien wat er in die mensen hun hoofd speelt, wat er tussen de oren speelt. U zoekt wel werk, maar wilt u zich daadwerkelijk inzetten? Mensen haasten zich 's morgens naar het werk. Mensen zitten overhoop met elkaar in het verkeer. Om vervolgens daar te gaan zitten, die goeie niet nagesproken, om de krant door te lezen. Dan vraag je jezelf af, waarmee zijn we bezig? Dus laat dit een les zijn. Dat bij een volgende keer, dat men een contract tekent. En als je niet komt opdagen, dat je dan een boete opgelegd krijgt. Laten we met sancties komen. We zien keer op keer dat Suriname
ten onder gaat aan chaos. Telkens zien we dat weer gebeuren. En we treffen geen maatregelen. Chaos en wanorde. Wanprestaties. Want als u zich heeft aangegeven om te werken, dan zou u toch ter plaatse moeten zijn om invulling te geven aan datgene waar u gevraagd heeft. En misschien zijn ze nog overhoop geweest met anderen. Hoeveel mensen zijn thuis die willen werken, die de kans niet krijgen om daadwerkelijk zich in te zetten voor land en volk? Die mensen zijn er. En daarom zeg ik altijd, met onwillige honden kunt u geen hazen vangen. Het is wel jammer, nu kort voor de verkiezingen, dat men zich zo gedraagt. Maar ik zou het willen plaatsen onder de noemer voor die groep van mensen. Grove nalatigheid, ook voor de organisatie. Want je zal een back-up moeten hebben. Sowieso. Ik hoop dat het heel snel, nu zal het al opgelost zijn, maar we gaan nu de verkiezingen in. Ik hoop niet dat we op calamiteiten stuiten, die niet door de beugel gaan. Ik ben heel voorzichtig, ik hoop het niet. Toch? Laten we optimistisch zijn dat alles rondom de verkiezingen, dat alles goed gaat verlopen. Meneer Rozenblad, u bent op lijst nummer 4, nummer 49, ABO. Vele mensen weten niet hoe ze eigenlijk de verkiezing moeten stemmen. Moeten ze alles kleuren, moeten ze één kleuren, die kunnen ze even uit. Kijk, als het gaat om lijst, nummer 4 van de ABO, lijst nummer 4 van de ABO nogmaals, de DNA-lijst, lijst nummer 4 van de ABO, daar stemt u op Marlon Rozenblad. 1 persoon moet u kleuren. Marlon Rozenblad. 1 persoon. Hier kleuren. Marlon Rozenblad. Ja? Dus nummer 49, u moet 1 persoon kleuren. Marlon Rozenblad. En wat als die persoon niet kan lezen? Maar dan staat lezen. Wat als die persoon niet kan lezen? Hoe kan hij meneer Marlon Rozenblad herkennen? Er is wel geen foto hier. Maar als ze niet kunnen lezen, als ze dit zien, dan zien ze die formulering. Toch? Marlon Rozenblad. Ze zien het. Het is overduidelijk. Nummer 49. Ja, alsjeblieft. Ik hoop dat het duidelijk is. Lijst nummer 4, nummer 49. Marlon Rozenblad, zakenman. En geen wanbetaler. Oké, meneer Rozenblad, dat gaan we ook. Nou, laat weer. Hij heeft geen wanbetaler. Meneer Rozenblad, vele mensen zeggen nu dat zondag er sprake zal zijn van bonanza. Waarom? Ik weet het niet. De mensen zeggen dat er verschillende partijen zullen zijn die hun dingen zullen doen. Dekyu krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Natuurlijk op de gepaste manier. Waarom niet? Je zal je mensen moeten ophalen, je zal je mensen motiveren op het laatste moment om op uw kandidaten te stellen. Maar waarom zouden er bonanza, wil ik bijna plaatsen onder de noemer kabaliteiten, chaos en wanorde. Ik wil die mensen vragen die zich schuldig zullen maken daaraan. Om tot het verleden of zich niet schuldig te maken daaraan. Laat niemand van uw partij u aanzetten tot het plegen, tot burgerlijke ongehoorzaamheid. Laat iedereen in zijn of haar waarde. Want van
Ilassi of iwini, respect. Mensen gaan hun stem uitbrengen. En wanneer mensen hun stem hebben uitgebracht, als u nou eens bent ermee of niet, laten we er vrede mee hebben. Het zijn geheime, want niet iedereen loopt met een vlag. Het zijn geheime verkiezingen. Het zijn geheime verkiezingen. Ja? U bent niet verplicht om mensen te komen zeggen op wie u heeft gestemd. Als u van plan bent om op mij te stemmen, natuurlijk mag u me komen vertellen. U begrijpt? En laat niemand u op andere gedachten te brengen om dubieuze figuren te accommoderen. Ik heb verleden een lijst gezien met een zekere, sorry hoor, een zekere Mike. En wanneer ik die benaming, die formulering hoor, Mike, dan bijna dat een beetje misselijk, dat krijg ik. Dan bijna een beetje zwampje. Ik voel me niet lekker. En uitgerekend deze meneer Mike was bezig cultuurtuinland te verkavelen. En dan gaat men zeggen, ja maar je geeft een... Maar het is de waarheid. Cultuurtuinland was bezig. Men was bezig. Men moest teruggeroepen worden. Er is weer een ander kandidaat die mensen de hemel inprijzen. Fama Smart. Hé meneer Gino? Fama Smart. Fama Chawa heet tasanga diploma. Kan de wat krooi wagi. Mama tek $200 miljoen voor een kasreserve. Alu. We moeten in gebed gaan voor dit soort figuren. $200 miljoen mensen van onze kasreserve heeft die man gebruikt om uien, aardappel en akunufroku en bij de bootjes en tapa bakkie voor de bootjes knappen. Not for sale in Amerika. De man saptaka lai hormonen. Tenya ma bootje. A meisje of ITRI. Ik bidjelek meneer Gino. ITRI. Hij is 18. Hormonen. Wanneer gaan we stoppen om dat soort handelingen te plegen? Wanneer? Wanneer gaan we beginnen om onze lokale veestapel en pluimveestapel te stimuleren, zonder om mensen in de maling te nemen, zonder om mensen op te lichten? Laten we ophouden. 200 miljoen US$. Als we het hadden geïnvesteerd in onze lokale veestapel, pluimveestapel, wat zouden we vandaag hebben? Fabrieken en bedrijven om u tegen te zeggen. Laat me niet vergeten. Men heeft ook $19 miljoen gestopt in een cassavefabriek, die daar overwoekerd is met wiet. Je hebt de hele omgeving cassave laten planten om uiteindelijk er bedrogen uit te komen. En het is geen natrap omdat jullie junkies zetten om me uit te schelden, ongefundeerd. Waar gaan we? En u wilt terug. U heeft langer dan 10 jaar. Anderen hebben 5 jaar gehad. U bent de oorzaak en dit is het gevolg van de 5 jaar. Scheldt niemand uit. Ik kom met feiten. Het zijn feitelijkheden. En de uitgerekend zijn het die mensen in die achtergestelde positie. Wanneer u wat zegt van hun partij,
of een van hun partijgenoten, waarvoor ze een winti dansen. Dan vraag je jezelf af, zijn we zo traag van begrip? Is het een stukje onwetendheid? Zijn jullie onder een zekere druk? Snappen jullie het niet? Vatten jullie het niet? Dat het niet kan? Iemand belde me uit België, zegt meneer Rozenblad. Meneer Rozenblad. Er wordt aan mensen beloofd die niet kapitaalkrachtig zijn. Door bepaalde partijen dat ze erf en huis, 2-3-kamer woning zullen krijgen. Ja, ik vind het maar zielig. Want heeft u die geloof, ik vind die erg als mensen jullie in de maling nemen. Dat doe ik niet meer. Maar ik vind het wel erg, want dat is hun geaardheid. Als de man tantangba, dat na de man prululu. Maar u die erin gelooft dat u een 2-kamerwoning gaat krijgen, wat is uw salaris? Bent u vergeten dat het de banken zijn waar u uw verzoek moet indienen met uw salarisstrook? En het zijn de banken die gaan kijken als u in aanmerking kan komen als uw salaris toereikend is. If uw salaris door dit toereikend, heb je een probleem. Tenminste, ik kan kiezen van groot. Maar erf en huis en dat je u zodanig opstelt dat u vijanden maakt om toppers van uw partij. Om vervolgens er bedrogen uit te komen. Zomaar Jerry. Look nou. Propaganda. De mij bij een nieuw chip. De mij bij een nieuw nummer. De mij bij een apart telefoon. Nadat die gasten gekozen zijn. Na 597. Buiten uw bereik. Naar Sio Shama TV. En is de Luca Fraga Saman Combergi. En Yesari. Ik probeer mensen op andere gedachten te brengen. Stap u af van het traditioneel manier van stemmen. Laat de mensen niet onder valse voorwendsels u in de maling komen nemen. Nou met desma kies je korju. Is je van met takano. Ik heb vanmorgen, er is een video die ik u graag wil laten zien. Jullie moeten niet boos worden omdat ik kritisch ben hoor. Maar u heeft gezegd de doorstroming is niet slecht. Maar die kinderen hebben een achterstand, om u tegen die doorstroming uit te voeren. U zegt het is niet slecht. In Europa heb je ook doorstroming. Over doorstroming. Weet u wat voor problemen de onderwijsgevende kampen? Hoe lang hebben we gehad om dat te realiseren? Dan gaan jullie het weer invoeren. Het kan, zodra het goed uitkomt voor de studenten. Laat me het eerst zien gebeuren. Dat misschien. Abong? Ja. Mevrouw, ik ken u. U weet hoe ik ben toch? Praat ook met de koning. Om zijn omgeving te ontwikkelen. Ja, maar jullie hebben voor die doorstroming gezorgd, die nu voor een overstroming heeft gezorgd. Abong? Ja. Dus ik ga jullie even aantonen dat wij onze natuurgenezing tot een attractie, een toeristische attractie kunnen maken. We moeten het promoten. En dat iedereen kan verdienen. Onze horecasector, onze taxiwezen, onze appartementen. Noem maar op. Buschauffeurs. Iedereen kan, wanneer toeristen komen, ik wil ook gaan voor... Natuurlijk, ik heb vaker geklaagd over een schoon milieu. Laten we komen met sancties. Want
als we zien dat praten en het smeken van de mensen om geen troep te gooien. 2-3 minuutjes regent het en alles is onder water. U heeft het ook aan uzelf te danken dat onze stad onder water loopt. Want u gooit met troep en al onze riolen raken verstopt met plastic. Daarop, ik zag een van die journalisten daar tegen de Nassibrouwerschool, tegenover de Nassibrouwerschool, zag ik hem filmen hoe die straat onder water is. Wel, laat me u zeggen, het is een van uw partijgenoten die hele ijskas heeft gegooid in die goot daar naast de Nassibrouwerschool. Ze zetten geen vuil op straat. Luister nou. Dat is niet meer voor. Begin te praten met uw partij. Ze zetten geen vuil op straat. Alles gaat maar in die goot. Met alle nare gevolgen van die. En ik zag u filmen daar. Toch met een zwak begaafde. Om te wijzen zeggen. Er is water op straat. En zo. Begin met de buurt te praten. Met de omgeving te praten. Zeg. Laten ze dat wangedrag. Toch. Dat vulgair gedrag. Dat onethisch gedrag. Wat valt onder de noemer moreel verval? Laten ze dat gedrag achterwege laten. Dan loopt daar niet onder water. Maar als u die goot neemt als vuilnisbak, wat wilt u hebben? Mensen, kies voor Malo Rozenblad. Kandidaat nummer 49. En ik beloof u, mocht het zo ver komen, zou ik natuurlijk het in dank afnemen en dankjewel voor mij nooit nekbaar. En u kunt zeker van zijn dat uw werk gedaan gaat worden. U kunt er zeker van zijn. En het heeft niet gekozen dat mijn partij lassie, dat mijn harik mopo. No, aan Euroko. Want verleden dat drift de harik mopo. En hoe dat ik kon zoeken steen bakken. En ik wil jullie fijne dag toewensen. Gebruik uw gezond verstand. En maakt u de juiste keus. Ja? En het vertrouwen dat u gaat stellen, zal ik koesteren. Ik bedank u voor het moment. En kijkt u goed naar die video's die we voor u gaan presenteren. Alsjeblieft. Dank u wel, meneer Rozenblad. Ook ik zie u na de verkiezing. En dan, wat takabra de resultaten? Ja, ik sta open voor alles. Misschien het samenleving kan verrassen toch? Misschien kom ik u ontmoeten, de DNA. Als dat moment daar is, sta ik voor iedereen open. Oké. Dat heb ik altijd gedaan. En ik denk dat ik een van de weinigen ben die niet kan dokken. Ben maar gedok. Kijk, daarom maak ik geen valse voorwendsels. Mijn ego ligt me op, ligt van de mij ligt me op. Ja toch? Want als ik vertel wat ik vertel, hoe dat ik weet je ja, dat moet je een 3-kamer woning komen. Jo maar pa je komen. Zeg eens een idee. Mensen zullen denken ze, zomaar naar massa. Jo maar pa je een 3-kamer woning, zou je mij geloven? Heeft u het vermogen? Oh. Dat zou je mij komen geloven. Dat is potu de mij hoor je toch. Want zij de mannen doen 10 jaar. Maar wat zijn die zeker jaren mensen? Eén ding kan ik u zeker zeggen. Misschien want to partij zou komen. Ik kan de zeker dat je boutjes jaren, boutjes. Je pakket. De molen moet naar IMF. In een andere vorm met hun regels. Want meer, dat is mafia, kan mensen luisteren niet. Desmolen moet naar IMF. Toch? Want volgens mij is deze regering in een afrondende fase. Maar die andere regering, uw voorzitter en een van uw kandidaten, heeft duidelijk aangegeven dat ze weer naar de IMF zullen gaan, maar in hun model. Dus, of wat? Mina geld schieten. Dat je kon tegen me, vaak mimlen you, mimoni. Ik vind het wel jammer dat mensen daarin geloven. Kom maar, je schrijft bij Bribi. Ja, Barney.
Je vas me baru. Oneye. Sana mituno. If you go tap internet. Waar vrouw nee? Susanna Du Plessis. Go tap internet. Susanna Du Plessis. Dat je Shisumane. Want het dat malon is Susanna Du Plessis, Susanna Du Plessis. Is een wrede vrouw uit onze geschiedenis. Slavenhouder, plantage-eigenaar en slavenhoudster. Wreed. Dat weet ik nu. Wie Susanna Du Plessis is. En volgens mij, Yorka, Barawaf Desma Ebe. Hoe daar uit? Alsjeblieft. Dank u wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.